Het is 6 december, dit is het Boppenslag Café. Mijn Joen on tafel, coach bij de voetbalvrouwje Jessica Torny, zielcoach. Maar zo'n dit seizoen belutsen bij Sportclub Heerenveen. Jacco Koops, onvierster Marieke de Boer. En lid van het stichtingsbestuur Jaap Jongediek. Voetbal is oorlog, zei Rinus Michels. Jessica Torny nam dat wel heel serieus en begon haar trainerscarrière bij het Nederlands Militair Vrouwenzelftal. Zo'n dit hier is ze de generaal van de Heerenveen-vrouwen. En hoe traint een generaal zijn manskippen? Juist op de Stwarrenbaan. Maar ijzeren hand drilt ze haar soldaten. Om in oorlogstermen te blijven, de defensie is van groot belang. En daarvoor is Marieke de Boer. Scherpschutter is ze net, ze skeert er nog maar één in dit hier. De Boer is kapitein en moet de troepen de goede kant op krijgen. Follow the leader. De geest wordt net brutsen, ik al lissen de vrouwen onder vuur. Daarvoor is een echte mental hospicking changed, Jacco Koops. Begonnen met eremetaal behellen op zee. Net bij de marine, maar als zielcoach. Vrouwtitels en Olympische medailles. Hij bracht zijn pupil in het zien om te grutte hechten. Koops met de vrouwen van Heerenveen mentaal hutje, volle kracht vooruit. Maar zonder hield geen wapens. En daarvoor is Jaap Jongediek. Een echte veteraan. Net in het leger, maar bij VV Heerenveen. Jongediek is ook bestuurslid van de Stichting Vrouwenvoetbal Heerenveen. Zij lieten de vrouwen net achter op het slagveld nadat Sportclub Heerenveen de yieldkraan dichtdraaide. Het leger van generaal Jessica gaat nog altijd voorwaarts, maar de loopgraven binnen gevaarlijk. Het vrouwensvoetbal vjocht het voor wat het wurg is. Maar is het geen verlenne strijd? Ja, is het geen verlenne strijd die Jim levert? Daar zullen we het aanstaan nog grif oerha. Maar ja, ik wijk hier net om de actualiteit heen, want het KNVB had vanwege de deer van een assistent skiërsdochter met ernstige mishandeling al het amateurvoetbal oorlost. Je zo'n mooi voetbalje in Ajax, die wedstrijd gaat echt net terug. Wat vind je van dat besluit, Jessica? Ik vind het een heel goed statement wat de KNVB gezet heeft. Ja. Absoluut. Verneem je hem dat het heel tijd bij vrouwensvoetbal dat er heel tijd vaker incidenten voorkomen? Verneem je dat zelf ook? Nee, bij ons heb ik het eigenlijk tot dusver nog nooit opgemerkt. Gelukkig niet. En ik hoop natuurlijk ook dat het bij ons niet gaat gebeuren. Maar ik denk ook dat er rondom onze wedstrijden heel ander publiek aanwezig is. Ja, hoe oud is dan? Nou goed, toch veel gezinnen, ouders met kinderen die komen kijken. Gaan ook wel naar stadions natuurlijk, maar ja, wij hebben niet echt de hooligans denk ik die in de stadions aanwezig zijn. Ja, en dat brengt dus dan eigenlijk bij het betellen voetbal, want Jacco, we hinten niet krijgt ik oer, zo het betellen voetbal, ik net gewoon een statement maatje maken, want het geldt nou alleen nog voor het amateurvoetbal, maar zo ik net gewoon de betaald voetbalorganisatie zeggen maar van, nou oké, wij maken een statement en wij voetballen niet. Ik denk dat als je het sterk wil neerzetten, dat je dat zou moeten doen. Maar goed, er zijn natuurlijk andere belangen. Uitzendingen die dan niet meer bij de NOS bijvoorbeeld op tv komen. En dat belang is natuurlijk ook heel erg groot. Maar ik financiële belangen. Financiële belangen, ja. Ik zou het heel erg goed vinden dat betaald voetbal ook dezelfde beslissing zou nemen. Ja. Nou, ontstaan via de actualiteit. Even waarom nou het beginfilmpje. Want 6 hier is er nou Eredivisie van vrouwen. 6 hier doet Heerenveen echt mooi. 6 hier bungelen de Heerenveen vrouwen een beetje in de onderrijn. Marieke, is het net een verlenne strijd dit je hem leveren? Nou, ik denk dat het lastig is gewoon dat je dat iedere keer terugziet. Helemaal nu niet meer bij de grote club SC Heerenveen horen. Dat we nu echt op eigen benen moeten staan. En dat wel heel lastig is, zeker in deze tijd met de economische gang van zaken op dit moment. Ja, want Jessica, hoe kijk jij daar tegenaan? Eigenlijk hetzelfde als Marieke? Ja, absoluut. Ik bedoel, het is natuurlijk best lastig om op eigen benen te staan. Als je naar de andere grote clubs kijkt, die hebben allemaal een goed contact zeg maar, met de club Ajax, met de club PSV, met de club Twente. En hoe is je contact dan met Heerenveen? Jammer genoeg niet. Nul contact? Ja, heel graag hadden wij toch een rode loper naar de SC Heerenveen gehouden. Ja, maar had je wel hoop op betere tijden? Dat het sportief zo'n ook weer wat beter gaat? Nou, ik denk dat het wel een combinatie is tussen beide. Dat als het financieel gezien het plaatje wat minder is dan andere clubs, dat het sportief gezien dat je ook wat minder faciliteit kan bieden die andere clubs wel op dit moment hebben. Omdat zij wel onder de vlag van de eigen club spelen. Ja, maar dat is eigenlijk het grote manko op dit tijd bij de voetbalvrouwen van Heerenveen. Het gaat hand in hand, financieel en sportief. Dat kun je net los van elkaar zien. Denk ik wel. Ik denk dat het los van elkaar heel erg moeilijk wordt. Ja. Maar is er wel hoop op verbetering? Zorg je een verbetering? Nou, dus we hebben nu een stichting. We hebben Jacco erbij als mental coach die ook heel veel zaken regelt. We hebben een ontzettend
goede staf die ook heel veel naast alleen het trainen zelf doet. Maar ik denk dat we wel ook ondernemers in Friesland en in heel Noord-Nederland nodig zijn. Willen we gewoon het vrouwenvoetbal op lange termijn houden. Dat is een oproep, hè? Eigenlijk wel. Ja, ik get het al. Maar dat brengt mij bij Chaco. Chaco, SEAL-coach, succesvol SEAL-coach. Want Arone Simmer die is nog in Londen. Bronzen mooi het duo Lisa Westerhof en Lopke Berghout. Wat doet een SEAL-coach bij de voetbalvrouwen van Heerenveen? Ja, dat hebben wel meer mensen mij gevraagd. In februari, maart had ik aangegeven naar het Watersportverbond. En naar het NOC van ik ben toe aan iets anders. Omdat ik van mening was dat ik niet wilde, dat ik niet in een situatie terecht wilde komen waarbij ik op routine ging functioneren. En ik geloof dat op het moment dat als je coach bent van een team met ambities, dat je iets moet kunnen toevoegen. Ik had de 74-klasse ongeveer 8 jaar begeleid en dat was genoeg. Dus ik was toe aan iets anders. Daarnaast had ik heel erg de behoefte om meer thuis te zijn in verband met mijn gezin. Dat tezamen bracht mij eigenlijk aan het denken van hey, ik wil wat anders, echt wat anders. En ik heb altijd wel wat met voetbal gehad. Dus begon met Drachten toch, als voetballer? Ja, met Drachten. Maar nu woon ik naast... Ooit furoren gemaakt of niet? Nou, nee, niet echt. Oh. Nee. Af en toe een doelpuntje meegepakt, maar dat is het ook wel. Maar ja, ik woon bijna naast Scott Award, waar de voetbalvrouwen aan het trainen zijn en hun wedstrijden spelen. Dus het was... Ja. Dus, oh ja, zeker. Ja. Maar wat doet dan precies bij de vrouwen? Nou, de insteek was eigenlijk heel erg simpel. Ik ben met Krijn Kolhoff gaan praten over hey, wat zijn de mogelijkheden. Hij vond het een heel leuk idee om topsport, Olympische topsport, te koppelen aan het voetbal. Krijn Kolhoff is? Was een bestuurslid. Inmiddels zit hij niet meer in de stichting. Maar tot een aantal maanden geleden wel. Daarna ben ik met Jessica gaan praten over hey, wat kan ik betekenen en denk je iets te hebben aan deze ervaring. Dus wij zijn gaan praten en uiteindelijk is er een hele leuke situatie ontstaan waarbij ik inderdaad de topsport kennis overdraag naar het team. Maar dan hebben we het vooral over een stukje mentale begeleiding. Ja en nee. Ja en nee, dat is net dat helpt niet. Nee, dat klopt. Het is ook niet alleen maar mentaal. Een aantal zaken hebben we in kaart gebracht. Het gaat om action type, de persoonlijkheidsprofielen van de speelsters. Die zijn besproken iedereen weet waar zijn kwaliteiten en zijn valkuilen liggen. En vervolgens ben ik eigenlijk met Jessica alles gaan doornemen. En zijn wij meer aan het praten, Jessica en ik, dan dat ik echt een hele directe communicatielijn heb naar de speelsters. Oké. Wat heeft u daarom, Jessica? Nou, ik heb er ontzettend veel aan. Kijk, ik ben natuurlijk in juli ben ik in het diepe gesprongen. Hè? Net een nieuwe stichting. Ik ben aangesteld als hoofdtrainer. Gelijk voor 3 jaar ook? Gelijk voor 3 jaar. Ja, je durft wel. Mits de resultaten. Nee, maar op dat moment, wat ik zeg, ben ik echt in het diepe gesprongen. En er komt ontzettend veel op mij af. En ik ben een beginnend coach met weinig tot geen ervaring op coachgebied. En als je dan hulp krijgt van een naam Jacco Koops, ja, dan helpt dat heel erg veel. Ja, en dan was u graag werkje met vrouwen, hè? Ja, blijkbaar wel, hè? Ja, toch? Ja. Nee, maar ik heb wel eens gelezen ergens, want vrouwen hebben een hegere pinegrens als mannen. Ja. Dat heeft toch zijn, of niet? Ja, nee, dat heb ik gezegd. Vrouwen zijn echt bikkels en mannen zijn watjes. Oké. Dat is echt zo. Hele andere pijn. Kijk naar het betaald voetbal. Ja. Hoe die mannen lopen te kreunen daar als ze een tikje krijgen. Dit is toch echt ongelooflijk. Maar waarom is Jaap en Mietje en Marieke net? Ja, dat zeg ik niet. Wat een net. Dat was het net. En je dochter dit ook op vrijwillige basis, toch? Ja, absoluut. Het gaat mij ook niet om het geld. Het gaat mij om een heel leuk nieuw werkveld met andere mensen, met andere contacten, met andere ideeën. Dus het is, ik geef wat, maar ik krijg ook heel veel nieuwe dingen terug. Ja, en waar eindigt het nog wel eens een keer in een functie in het betellen voetbal? Of ambieer je dat net? Nou, daar heb ik eigenlijk niet echt over nagedacht. Oké. Nee. Nou goed, we komen nou wel bij het betellen voetbal. En Jaap, dat brengt me bij jou, want Jo zit in het bestichtingsbestuur. Want we hebben het niet schrikkelijk al even zijn, hè? Want je relatie met de sportclub Heerenveen, de BVO, hoe is die? Sinds 1 juli is dat niks meer. Het is net alleen nog het financiële gedeelte wat de kraan is dichtdraait. Vanwege die sanering van Robert Veenstra. En daar voelen de dames dus ik onder. Die ben van hier en daar op oren bij de dik zetten.
En godzijdank is er een aantal heiten van speelsters is opstaan en zei van oké, dit ken ze net. Er is iets del zetten en dat kan je net van die ene dag op oren dag, kan die kraan dichtdraaien. Ja, maar je hebt alle je wol hetzelfde logo, hetzelfde shirt. Ja. Je hebt dragen Sportclub Heerenveen uit. Ja. Maar dat is het dus. Dat is het. Ja. Ja, facilitair hebben we helemaal niks meer. Dus het is gewoon, vooral je bent ondergebracht bij de VV Heerenveen amateurafdeling. Nou, dat is een vereniging met 900 leden. Die spelen op een complex op Squatervoort samen met de SC. Een aantal velden binnen van de SC. Een aantal velden binnen voor de amateurafdeling. Het probleem met de kleedkamers, het probleem met de trainingsvelden. Dus het levert alleen nog maar problemen op. Dat is dat Savier. Ja, want je trainen 7 keer in de week. Hoe doe je dan bijvoorbeeld met klerenwasje en zo? Dat doen we allemaal zelf. Zelf? Ja. Ja. En hoe wie dat, want je vindt het dus nooit zijn, we loeken uw handen ervan af. Maar van hoe wie dat, want er is toch vol langer bij Heerenveen. Hoe wie dat vroeger dan? Wie dat toen oors? Nou, toen was het ook niet zo dat kleding gewassen werd of wat dan ook. Alleen toen behoorde je wel gewoon tot de club. En was je ook, als je op het stadion was het ook vaak even een praatje maken met een trainer of wat dan ook. En je merkt gewoon heel erg ook als je bij SKW rondloopt dat, nu we zeg maar niet meer officieel tot de club horen, dat ook veel minder wordt of eigenlijk bijna niet meer. Ja. En wat vies ervan? Nou, ik vind het heel erg jammer. Ik bedoel, we trainen net zo vaak als de mannen. We doen er misschien nog wel meer voor. Ik bedoel, wij krijgen er niet voor betaald en doen het puur omdat we het echt ontzettend leuk vinden en ambitie hebben in de sport. Maar als je dan niet de kans krijgt om gewoon normaal te trainen en eigenlijk continu andere oplossingen moet zoeken om maar te kunnen trainen, dan wordt het wel heel lastig gemaakt. Ja, wat blijft net aan de VV Heerenveen. Die jou alle medewerking. De VV, de amateurtak. De amateurtak, ja. Ja, die meesten die dat stadion of het sportpark beheren, Guido Pen en Johan Verhoef, ja, die verdringen zich in alle bochten om die vrouwen dan naar de Sint te maken. Die verdienen echt wel respect daarvoor. Ja. Maar laten we nog even waarom gaan naar dat moment dat Heerenveen bekendmaken dat ze ophouden zoen met vrouwenvoetbal. Johan Hansma. Wij hebben heel uitvoerige gesprekken gevoerd met elkaar, ook met de teammanager erbij om te kijken waar kunnen wij het bezuinigen, zodat wij toch door kunnen gaan met de Eredivisie Vrouwen. Maar er bleef een financieel risico in zitten en uiteindelijk hebben we doen besluiten gisteren met elkaar als directie dat we niet verder gaan met vrouwenvoetbal. En wat kost het dan, vrouwenvoetbal? Ja goed, wij gaan niet in op bedragen, maar... het zal net miljoen kosten. Nee. Nou ja, Johan Hansma wil het net zeggen. Dan we de vraag aan jou, jonge Diek, wat kost het eigenlijk? Wij hebben de leegste begrutting van het vrouwenvoetbal. En dat is? Nou, €250.000. En daar kan je niks mee beginnen eigenlijk. Dat is vies te min? Ja, vies te min. En wat vind je ervan dat Heerenveen ook zo in het van we loeken uw handen ervan af? Nou, ik kan me wel iets bij voorstellen. Want er lezen al je financiële redenen onder de grondslag. Er moest dus saneerd worden. Nou, daar voelen die vrouwen ik onder. Nou is de 0-1 is bereikt bij Heerenveen. Misschien dat ze wel in de zwarte cijfers binnen op dit stuit. Nou, ik sluit een terugkeer net uit. Ik wil dan nog eens een keer de street aangaan met meneer Veenstra of met de sportclub Heerenveen van oké, jongens, we hebben toen hulp door eruit te gaan. Je hebt dus eruit gestuurd. Maar nu zijn we in de zwarte cijfers. Is er een comeback mogelijk? En daar moet ik voor gaan. Ja, je ziet je bij de gearworking maar de sportclub. Ja, misschien direct net, maar op termijn wel. Ja. En Jaco? Ik kijk daar wel een beetje op dezelfde manier tegenaan. Ik ben natuurlijk vanuit de Olympische sport hier ingerold en heb lang meegekeken voordat ik überhaupt wat zei daarover. Maar ik begrijp het als je puur kijkt naar het geld, dat er een beslissing wordt genomen. Alleen er zit een verschil tussen het maken van die call en absoluut geen faciliteiten meer geven. En ik zou graag met Jaap samen naar de heer Veenstra toe willen om inhoudelijk eens te kijken. Kunnen we toch weer samen iets doen? En dat je toch van een aantal faciliteiten gebruik kunt blijven maken. En nu is het heel erg moeilijk, omdat je tussen wal en schip zit. En met een zeer beperkt budget, wat inderdaad eigenlijk te weinig is om de volgende stappen te zetten op dit niveau, te maken hebt. Als je dan die faciliteiten kunt creëren samen met de SC, ja, dan kun je veel makkelijker de volgende stappen zetten. En het leuke is wel dat Unive, de sponsor van de heren, is ook de sponsor van de dames. En die vinden vrouwenvoetbal ook heel erg belangrijk. Zij stellen net als mij seizoenskaarten beschikbaar, toch? Die geven dan weer uitdierlijk in onder sponsoren. Ja, wij hier een aantal seizoenkaarten van Heerenveen kregen.
Maar die weer net representatief. Daar Want? konden wij onze sponsors net op die plakken zitten letten. Dat we ergens boven in het stadion, achter de pjellen. Achter een peel? Achter een peel. Ja goed, zelf een snierpop zou er geen genoegen mee nemen, maar wij hebben dat geaccepteerd. En toen ben we naar Unive gestapt en die zei, oké, hier hebben seniorkaarten van u, in ieder geval je belangrijkste sponsoren, krijgen in ieder geval een normaal plakje. We hoeven geen business seats, dat was helemaal net de vraag net. Maar we kregen de minste plakken van het stadion. Ja. Ja, dat is zeer teleurstellend. Dat is wel teleurstellend. Ja, en Marieke, nog even waarom naar Duin, want daar zit dus al volle langer bij Heerenveen. Ja. Nogmaals de vraag, kies misschien een voorbeeld, Jan, van wat er door Heerenveen nog wel heel bot belutsen wie bij de voetbalvrouwen, wat er doen nog wel koe en nou net meer. Nou ja, ik denk dat we het vrouwenvoetbal zeg maar een beetje los moeten zien van het mannenvoetbal. We hebben toen een actie gehad, we hebben toen de finale van de beker gehad. Toen hebben we in het stadion gespeeld. We hebben 4000 supporters. Hebben we in het stadion onze wedstrijd gekeken. Nou, dat was ontzettend leuk. Hebben we veel aan gedaan, zodat er veel mensen kwamen. Toevallig vanmiddag met een docent op school over gehad dat misschien zou het, als we bewijs van wel bij de club zouden horen, een heel leuk idee zijn om bewijs van vooraf dat de mannen spelen, dat wij onze wedstrijden spelen. Ik bedoel, supporters zijn er vaak al vroeg. Nou ja, er gebeurt vaak niks op het veld. Als wij dan in die tijd op het veld kunnen, dan is er ook meer exposure voor het vrouwenvoetbal, voor sponsoren aantrekkelijker. En wat wie het antwoord op die vraag? Of is dat gewoon een vraag die nou, spontaan in je opkomt? Ja, eigenlijk ook wel een beetje spontaan, maar dat is in die periode ook al wel eens aan bod gekomen, maar eigenlijk niet echt wat mee gedaan. Nou, ik denk als Chaco en als Jaap naar Robert Veenstra gaan, ik zo mooi. Ja. Ja, toch? Nou, ik denk serieus dat met allerlei leuke creatieve ideeën dat je het aantrekkelijk maakt. En dat het ook voor een Unive, die hier volledig achter vrouwenvoetbal staat, dat het daarmee alleen maar interessanter wordt. Ja, dus de beslissing om te saneren, dat is één. Maar absoluut geen faciliteiten geven, dat is twee. Wat nodig is het geval. Wat nu het geval is. En ja, je ziet dat dagelijks. Waar moeten de dames trainen? Daar begint het eigenlijk al. Waar moeten ze zich omkleden? Dat zijn de praktische problemen waar jij dus alle dagen mee te maken hebt. Elke dag ben ik, voordat ik ga trainen, eerst organisatorisch bezig. Waar en hoe laat enzovoort. En welk veld is beschikbaar voor ons? Ja. Ja, en ik kijk op het moment dat Heerenveen dan komt van wij loeken onze handen vanaf, dan denk je misschien wel van er is geen toekomst meer voor Heerenveen en dan binnen weer dan komen er oren in actie onder leiding van advocaat Wim Anker. Laten we even naar hem jaren. Mijn motto is altijd: het is de tegenwind die de vlieger doet stijgen. Wij hebben toen sign van als wij nou niks doen, ja, dan is het gebeurd. In een cruciale jaar. Ajax komt erbij, PSV komt erbij, publiciteit, media-aandacht. En dan is het gebeurd. En nou ja, toen hebben wij zijn dat moet net, dat kan net. We hebben op dit stuit per prachtige sponsoren binnenhalen in 3 maanden tijd. Dus wij zijn heel tevreden. Maar wij willen wel op korte termijn daar alle contracten van maatje van 3 of 4 jaar. Want we moeten net even naar nou zien. We hebben nou alleen nog maar heel beperkt zien van hoe houden we de ploeg in de eredivisie. Maar we moeten nou weer verder zien. Ja, jongen, die hebben we hier met nou financieel op water? Wij hebben de begrutting hier wij roen op papier. Een begrutting van €250.000. Ja. Doch een aantal zaken tegenvallende resultaten, van gesprekken die in het verleden voerd binnen. Jou toch een god en met name de Benelux die in oprichting is en die in januari van start gaat. Die ligt dus gewoon in de geld staan. Ja, want de Beneliga, dat moeten we misschien even uitlezen. Er is nou een nieuwe opzet met 2 competities, één in Nederland en één in België. Ja. Beide competities hebben 8 ploegen. En de bopperste vrouwen van Nederland die voetballen in januari nog een competitie tussen de bopperste vrouwen van België. En de onderste vrouwen van Nederland die voetballen nog een competitie in de onderste vrouwen van België. En je hebt hier echt de hoop dat die Beneliga extra yield opsmieten zou. Ja, net die hoop in het land, dat is start zijn. Men zei van oké, ik heb €44.000 kan je rekenen. €44.000? Ja, in het begin weer dat. Later is dat weer omschroefd naar 20.000. En wij hebben oude vergadering gewoon in Antwerpen. En daar blijkt het resultaat van de besprekingen op 0 erin. 0. Dus je hebt een god in de begrutting van een hele ton. Ja, goed dat maar aan. Dat is een probleem. Ja, we hebben een probleem. Gelukkig hebben we nog wat eases in vuur hingen. Maar oors zien we dan hier we zeggen, jongens, we beginnen huisstajoet. En het is gebeurd met damesvoetbal. Ja, maar dat risico, dat ren je nog nevens mij altijd, toch? Hoe groot is de kans, denk je, dat in januari Heerenveen net meedoen kan onder Beneliga? Nee, wij doen maar in die Beneliga. Dat is duidelijk.
Maar je er zijn er hele rare dingen gebeuren. Maar we hebben, in december hebben wij nog een vergadering. Ik met de andere Nederlandse clubs. En daar ben in ieder geval 3 of 4 clubs die hebben precies hetzelfde probleem als wij. Die zitten ik op die €45.000 te wachten. Nou, dat we dan de rapengeer willen laten daar, dan kan er nog wel eens wat basten. Want dan moet je al vragen van, waarom die benen leak? Waarom? Waarom? Ben zij daar klaar voor? Nou, in mijn optiek net. Zij draaien de zaak om. Eerst maar beginnen, met alle consequenties van dien. En dan later, dan krijgen we een keer yield. Want wat hun prioriteit is wel, het meisje van een glossieblad. En wat in de toekomst dan 150.000, €800.000 oplevering had. Maar op dit moment is het 0,00. Ja. Dus het is een omgekeerde wereld. Ja. Jessica, wat denk jij als je dit allemaal hoort? Het ziet er niet heel rooskleurig uit. Het ziet er zeker niet rooskleurig uit. Maar we gaan er met z'n allen voor. En ik denk dat we een hele goede technisch management er nu tussen hebben. Ook tussen het bestuur en onze staf. En ik denk dat we met z'n allen de schouders eronder gaan zetten. En zorgen gewoon dat het doorgaat. Ja. En anders toch maar de grote broer om hulp vragen. Dat is denk ik het laatste wat ik zou willen. Maar ik moet even kijken. Ja, waarom zou jij dat niet willen? Nou goed, het is natuurlijk een beetje triest om het maar zo te zeggen. Hè, dat we nu op dit moment zo behandeld worden. En het liefst zou je natuurlijk willen dat het gewoon slaagt. Al is het alleen maar met een knipoog naar het stadion toe. Maar je moet wel reëel zijn. Kijk, als je topsport wil bedrijven, moet je gewoon faciliteren. Moet je gewoon de dingen goed op orde hebben. En daar heb je gewoon een club als de SC Heerenveen gewoon voor nodig. Ja, want jullie bedrijven topsport. Maar hoe hou je de motivatie om er elke keer weer voor te gaan? Maar als je elke keer ook naar de ranglijst kijkt, dan zie je weer hetzelfde. Je staat onderaan. Ja, klopt. Dat is lastig. Maar toch hebben we iedere wedstrijd wel weer het vertrouwen dat we moeten gewoon een keer die 3 punten pakken. En dan is het heel vervelend dat we dan weer verliezen of weer gelijk spelen. Maar we hebben 4 keer gelijk gespeeld, hè? Ja, nou. Klopt. Maar we hebben wel weer tegen PSV, tegen FC Twente wel weer gelijk gespeeld. Terwijl die bovenin meedraaien inderdaad. Dus ja, daar putten we dan wel onze motivatie uit. Maar ja, tuurlijk is het lastig. Ja. Vergeet ook niet dat als je de gemiddelde leeftijd kijkt van het team, dat zie je terug in de cijfers op de lijst. Dat heeft tijd nodig. Maar het gaat toch vooral eigenlijk om begrutting? Onder Grutte van de begrutting kun je vaak vaak een ranglijst opbouwen. Natuurlijk. Dus je kunt met een hele kleine begroting ook niet verwachten dat je meteen bovenin meedraait. Maar je kunt ook niet verwachten dat je met een hele jonge selectie, bepaald door ook je budget, dat je dan ook automatisch aan meedraait. Het is een lange termijn. We zijn nu echt inhoudelijk ook nog eens een keer goed aan het kijken. Die visie, hoe moet hier over 3 jaar uitkomen te zien? Waar willen we naartoe? Ja, en daar is Jessica mee bezig, is de hele staf mee bezig. Speelsters weten dat. En ik denk dat dat ook tijd nodig heeft. Geef het proces ook de tijd. Iedereen, en zo is de journalistiek, zo zijn alle topsporters in Nederland, die willen direct cijfers zien. Ja, sommige processen nemen even tijd. Ja, laten we Jessica Vreetje, want waar willen jullie naartoe over 3 jaar? Want dan ben jij nog hoofdcoach. Ja, toch? Dat zou mooi zijn natuurlijk. Je hebt getekend voor 3 jaar, dus laten we er gemakshalve vooruit gaan. Nee, kijk, we hebben nu gewoon, wat Jacques ook al zegt, de jongste ploeg van de Benelux. Gemiddelde leeftijd 19,4. Is dat trouwens veel lager dan bijvoorbeeld FC Twente? Ja, die zit op 23. Oké. Dus het is echt veel lager. En dan denk ik ook nog even genoemd, FC Twente heeft een begroting van €980.000. Bijna 1 miljoen. Dat bedoel ik. Dus dat is een heel groot verschil. En je moet ook reëel zijn, de wissels daar zouden bij mij bewijzen van in de basis spelen. Maar wat moet er bij jullie gebeuren om kampioen te worden? Nou ja, goed, het zijn hele jonge meiden, dus die hebben gewoon tijd nodig om trainbaar en belastbaar te zijn, zeg maar, voor dit niveau. Dus dat kost gewoon tijd. Dat is echt een hele ontwikkeling die deze meiden individueel, maar ook als groep gaan doormaken de komende tijd. Of is het een utopie, Marieke? Ooit kampioen worden met Heerenveen? Nou, denk ik niet. Ik zie het wel zitten. Ik bedoel, over 3 jaar. Maar ja, u gaf net al aan, ik deed een oproep dan aan Ondernemend Friesland. Maar ik denk dat die wel mede ons daarin kunnen helpen als zij achter ons gaan staan en de faciliteiten kunnen bieden, zodat wij niet meer na hoeven te denken van waar gaan we vandaag trainen, maar dat we ook gewoon ons alleen daarop kunnen focussen. Ja. Nou, ik wil je hem dankzegen, want het zit erop. Nee, helaas, het zit erop. Het zit erop het Boppenslagcafé morgen vrij, hè? Ik heb wel mooi de voice en Johannes stemmen, toch? Tiger, dank voor je komst naar de studio. Ontsaf je dit café nog een hele gezellige joen. Dag. Hey, bedankt.